Waarschuwingen voor schade van felle zonnestralen. Als langetermijn kan je dus schade krijgen op celniveau. Dat betekent dat je dus rimpels kan gaan krijgen, pigmentatieproblemen, couperose en in het ergste geval huidkanker. En verder in deze Zeeland nu. Grote drukte door omleidingen in Antwerpen. En opvallende namen in Zeeuwse politiek. Goedenavond. Zeeuwen en toeristen trokken vandaag massaal naar het strand en naar andere plaatsen. Want ja, warme temperaturen die op sommige plekken in Zeeland uitkwamen op 31 graden. Zoals in Zeeuws-Vlaanderen. Maar het is wel oppassen geblazen met een zonkracht die vandaag uitkwam op 7,5. Bakken, bruinen en je nog eens omdraaien. Zo gaat het er vandaag aan toe op het badstrand in Vlissingen. Voor veel mensen is het een dagje genieten. Toch ziet huidtherapeute Nadine Sanders die zonaanbidding met ledenogen aan. Er zijn ook heel veel mensen die dus heel weinig smeren of helemaal niet. Om toch dat gebruinde kleurtje te willen verkrijgen. Nou, dat ziet er goed uit, toch? En daar wringt dan nou de schoen. Want als je dat te vaak doet, gaat die huid te veel verbranden. En als langetermijn kan je dus schade krijgen op celniveau. Dat betekent dat je dus rimpels kan gaan krijgen, pigmentatieproblemen, couperose en in het ergste geval huidkanker. En dan is die zon toch niet meer zo zonnig. Zeker vandaag niet met een zonkracht van 7,5. Eigenlijk het beste is de zon te vermijden tussen 11 en 3 uur. Maar we gaan ook op tijd naar huis, hoor. We zijn er nu van 11:12 en een uur of 4 vind ik het welletjes. Maar dat is precies de tijd dat die zon het hoogste staat. Ja. Nu voor vandaag is er een grote kans dat die huid rood kan gaan zijn, verbrand aanvoelt, vervelend gaat aanvoelen, branderig tot zeker 72 uur. Die huid gaat dan vervellen. Nou, die huid herstelt zich wel weer, maar gaan we dit te vaak doen, dan ga je dus op lange termijn echt problemen krijgen. Ondanks alle gevaren en waarschuwingen wagen toch veel mensen de stap naar het strand. Om lekker te bakken in de zon. Maar of dat smeren er nou al zo ingebakken zit, dat is nog maar de vraag. Dat been is in ieder geval beschermd, want die is ingepakt. Heeft u zich verder nog ingesmeerd? Nee. Nee? Waarom niet? Ja, nee, ik verbrand niet zo snel. Hoe belangrijk is dat kleurtje voor jullie? Niet zo belangrijk natuurlijk. Hè? U maakt zich er niet zoveel zorgen om? Nee, je moet positief blijven denken. Als ik goed kijk, dan zie ik nog wat sporen van de zonnebrand op uw schouder zitten. U heeft zich wel ingesmeerd? Nou, dat doe ik niet dikwijls. Het is nu een uitzondering. Ik heb toen straks misschien mijn handen een beetje afgedaan, maar ik ben niet zo'n smeerder. Het was de hele dag druk bij de Westerschelde-tunnel vanwege een stremming bij Antwerpen. De Liefkeshoektunnel bij Antwerpen in de richting van Gent was deels dicht, omdat er olie op het wegdek van de tunnel terecht was gekomen. En daarom werd het verkeer richting Gent via Zeeland omgeleid. Op het tolplein van de Westerschelde-tunnel zorgde dat voor extra drukte. Alle kassen waren open en er werden ook extra medewerkers ingezet. In ziekenhuis ADRZ in Goes is vandaag de afdeling heelkunde weer opengegaan nadat er gisteravond een brand woedde. Die brak uit op een patiëntenkamer. Alle patiënten op de afdeling werden geëvacueerd. Waar ik heel blij om ben, is dat de verpleegkundigen die ter plekke waren bijzonder adequaat hebben gehandeld. Gelijk de patiënt uit de kamer verplaatst, de brand ook geblust. Heeft dit nou nog gevolgen vandaag voor het ziekenhuis? Nou, gelukkig heeft het geen gevolgen voor vandaag. Het is gelukt om vannacht de schoonmaak af te ronden. Het hele programma voor vandaag kan gewoon doorgaan. De oorzaak van de brand wordt nog onderzocht. De gemeente Vlissingen vindt dat er eerst voldoende huisartsen en toezichthouders moeten zijn voordat er extra vluchtelingen naar Vlissingen kunnen komen. Dat zegt wethouder Koen Bertijn. Er zijn plannen om asielzoekers op te vangen op cruiseschepen en in de voormalige marinekazerne in Vlissingen. Die kazerne was eigenlijk bestemd voor Oekraïners, maar nu die toeloop minder is, kunnen andere vluchtelingen in de kazerne worden opgevangen. Het kabinet heeft trouwens nog geen formeel verzoek gedaan aan Vlissingen. Ze zijn inmiddels allemaal binnen, de Chinese onderdelen voor de nieuwe sluis in Terneuzen. Onder meer de 2 bruggen en 4 sluisdeuren liggen nu tijdelijk opgeslagen bij het bedrijf Mammoet in Westdorpen.
Daar worden ze goed beveiligd. De zone gaat ook nog apart worden afgezet. Dus wij hebben het volste vertrouwen dat hier geen pottenkijkers komen kijken die hier niet gewenst zijn. Of dat er andere ongure personen hier iets gaan proberen te bekokstoven. Bij de opslagplaats vinden ze het wel bijzonder, die grote bruggen en deuren. Het is een project hier in Zeeland en dat maakt het natuurlijk wel erg leuk. Het zet ons hier in Zeeland ook weer eens een keer op de kaart. De onderdelen uit China worden hier nog afgemonteerd en blijven dan liggen totdat ze echt nodig zijn in Terneuzen. 3 maanden na de gemeenteraadsverkiezingen zijn in bijna alle 13 gemeenten in Zeeland nieuwe bestuurders al volop aan de slag. En daar zitten een paar opvallende wethoudersnamen tussen. Na 15 jaar als PvdA-wethouder in Terneuzen is Kees Liefting nu wethouder in buurgemeente Sluis, waar ze een ervaren bestuurder wilde. Het is even wennen. Heel veel mensen die komen direct op me af, zijn blij me weer te zien. Dus nou, dan heb ik toch een goede indruk achtergelaten, denk ik bij mezelf. Maar aan de andere kant is het natuurlijk toch zo van, ze weten ook wel van, ja, er is iemand die er al wat langer zit. Dus ik wacht ook niet tot over een jaar om vragen te stellen. En dan Middelburg. Wethouder Willemien Treurniet van de ChristenUnie. Die had toch een jaar geleden resoluut afscheid genomen van de gemeenteraadspolitiek? Het zijn vooral de lege avonden en niet de verplichtingen dat je al weet van joh, na de zomervakantie zijn dit de avonden die ik sowieso geblokt heb staan. Oh heerlijk, dat hoeft allemaal niet meer. En nu bent u opeens toch teruggekeerd als wethouder? Klopt. Ik ben inderdaad sinds 12 mei wethouder in Middelburg. Als raadslid ben ik er inderdaad mee gestopt omdat ik tegen de grenzen aanliep wat je kon als raadslid en dat vond ik lastig. Ja, nu als wethouder kan je zelf aan het stuur zitten. Een hele andere positie en heel mooi. En ik voel me echt vereerd en dankbaar dat ik die functie mag vervullen. Want een jaar geleden had u er echt de balen tabak van, hè? Ja, ik was er echt klaar mee. Ik liep tegen de grenzen aan, ook van mezelf. Dus ik werd zuur. Nou ja, dan moet je niet langer op een plek blijven zitten. Dus toen afscheid genomen en nu weer vol energie terug. En echt mooi om te doen. Kees Liefting was eigenlijk al met pensioen en moest in onderhandeling met zijn vrouw voordat hij weer in Sluis aan de slag ging. Daar was eigenlijk, zij had het liever niet. Zij zei van dat gaat toch wel wat betekenen voor ons en dat is ook zo. Maar dat je toch elkaar dan soms door de week geen keer meer 's avonds met elkaar eet. Ja, aangeschoven is politiek verslaggever Marcel de Krade. Marcel, vallen jou nog meer bijzondere wethouders op? Jazeker, in Vlissingen heb je wethouder Koen Bertijn, die is van het CDA. Nou heeft het CDA bij de verkiezingen maar 1 van de 27 raadzetels gehaald. Maar Koen Bertijn zit daar niet alleen als CDA-wethouder, maar hij zit er ook namens de ChristenUnie. Nou, op Schouwen-Duiveland heb je Paula Schot van de SGP. 4 jaar geleden kwam zij als eerste vrouwelijke wethouder van de SGP op een stoel te zitten. Dat was toen landelijk nieuws. Was landelijk nieuws toen. Nou, ze mag het nog 4 jaar gaan bewijzen dat ze het wil en kan. Dus dat, op Schouwen-Duiveland dus ook. Ja, we zeiden het al, in bijna alle Zeeuwse gemeenten zijn nieuwe wethouders al volop aan de slag. Alleen in Rijmerswaal wil het nog niet echt lukken, hè? Nee, in Rijmerswaal is een probleem. Daar was aanvankelijk wel een coalitie van SGP, PvdA en Leefbaar Rijmerswaal. Maar de PvdA is daar uitgestapt omdat er oneenigheid was over de coalitie. En dan met name over 1 zinnetje in het coalitieakkoord. En dat ging over genderneutraliteit. De SGP en de PvdA dachten daar anders over. Nu is het wel zo dat SGP en Leefbaar een meerderheid hebben. Dus op zich is dat geen probleem? Kunnen ze samen verder? Ja, zouden ze gewoon door kunnen gaan. Maar er komen nu toch weer nieuwe onderhandelingen door die nieuwe situatie. Zo wil Marien Weststraten van Leefbaar Rijmerswaal, die wil wethouder worden in een coalitie met de SGP. Maar ja, wie Marien Weststraten een beetje kent, weet dat hij een zeer uitgesproken persoon is. In het verleden heeft hij zich over de SGP nogal laatdunkend uitgelaten. Hij had het bijvoorbeeld over het Revo-kalifaat. Nou ja, goed, voordat je dan weer samen kan gaan werken, ben je misschien toch wel weer wat weken verder. SGP ziet nu ook een kans om te onderhandelen, want er zijn 3 wethoudersposten. Ja, die moet je dan verdelen over 2 partijen. Ja, wie krijgt dan 2, wie krijgt 1? SGP zegt, ja, wij zijn de grootste partij, dus geeft die 2 posten aan ons. Kortom, die hele formatie in Rijmerswaal, ja, dat is nog geen beklonken zaak. Marcel de Krane, dankjewel.
Ja, we zeiden het al, hè? Een zonovergoten dag, 28 graden op Schouwen-Duiveland, 31 in Zeeuws-Vlaanderen. Landinwaarts was er wel wat lichte bewolking en die zien we morgen wat meer, die bewolking. Al is het dan nog steeds heel warm, maar dan zondag regen en de temperatuur klapt dan ook een heel eind omlaag. Straks krijgt u nog een uitgebreid weerbericht. En tot zover deze Zeeland Nu. Straks nog Pronte Wuve, trots op Zeeland en Regionet. En ik zou zeggen alvast een fijn weekend en graag tot morgen bij een nieuwe Zeeland Nu.